Nou kreeg ik juist een beetje telefoon Ja. van Roelof. Van Roelof? Ja, hij is hier het net. De meeste net. Waarom is hij er net? Hij zit met zijn gezin op Texel. Oh, die Ankerke begint wel heel erg in hemzelf te lullen. Maar volle belangrijker is natuurlijk, Roelof is er net. Nee. Maar waar is de wol? Ja, nou, topgast. Toch? Ja. Cambuur-trainer Henk de Jong zit aan tafel. En naast hem, ja, de Labrador, hè. De Duitse degelijkheid. Herr Andorf Haber. Wat ze zeggen is dat wat ze bekomen. Natuurlijk. Aan tafel. Natuurlijk. Sa win je van de beste ploeg van de Eredivisie. En een paar dagen later verlies je met 3-0 van de noemer lijst. Het kind Allier bij Heerenveen. En Cambuur verliest de laatste wedstrijd van het jaar 2024. De beloften van AZ bij mij 2-0 te sterk. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, het is zuur. Het is zuur. Het is pijnlijk. Remco Balk, oh, die iedereen matten. Ik zit hier heel alleen kerstfeest te vieren. De flater van Jeremy van Mullum. Verdiend heb, zit ik aan. Dan gaat hij erin, denk ik. Ja, dan gaat hij erin. Dan is het 1-0 van Almere City. De treurige, de trieste, ja, ze staan gewoon rochter in de kries. Maar Almere City komt op een 2-0 vastsprong. Hoe heb je mij zo snel kunnen vergeten? En dat is clear. Het is 2-0. Het is Sam van Duin die de wedstrijd in het slot gooit. Vergeten kan ik niet, daarom dit kerstfeestlied. Au, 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 au. Dan wordt het wel heel vervelend. Dan wordt het wel heel naar. En dan wordt het wel heel erg pijnlijk voor Sportclub Heerenveen. Met smaak. En hier aan tafel Geert van Thun, Andor Faber en Henk de Jong. Mooi is de beste, Henk? Ja, zeker. Ja, in de Sportcast. Daar is de stressmeter om. Nee. Ja, toch? Die heeft om, toch? Nou, Nou. ik had ze denk je even voor de orde week, hè, dat had je, maar hoe is dat steeds zo te hebben, maar dat vind ik leuk om te doen, hè, hoe dat nou bij hem is, want ik ben wel hartstikke bang voor hem. Ja, dat snap ik. Ja. Het zit nou een beetje in het reet. Nou, en terecht. Heeft dat wat lekker slept, Geert? Ik ga uitstekend slecht. Ik heb juist een geweldige middag hoor. Mag ik hem toch even vertellen, jongens. Het heeft niks met sport te krijgen, maar je kent de band Rood. De bekende oudere band Rood. Ja, hoor het kwad. Heb een fjouwer die je bestaan en daar is een boek geschreven. Juist weer de presentatie in Theater de Bres. Ik mocht het presenteren. Gouden middag. Tuurlijk, een ouderwetse beunklus nemen we dat. Ja, zij is dat. En daar is het lekker slept. Voor 0 centen, hè? Voor 0 centen, dat kind dus ook. En nou, dan moet ik Geert er even een compliment Jan. Want wist wat Geert Vreedwest had? Nou? Vreed had hij naar het ziekenhuis West in Utrecht om yield van de beunklussen onder het goede deel te doneren. Wat knap. En dat maak ik even niet in. Zeker. Hartstikke goed. Nou, ik wie vreed gewoon de stad in. Ik zie het heerlijke verschillende kroegentochten heb ik die in. Is nou lekker slept, Henk? Wanneer? Nou ja, goed, ja, er is nog een cursus. Ja, er is nog een cursus volgen je, want dat is je eigen dicht. Nee, maar zo, dat is gewoon zo, na een wedstrijd, als je nog weer naar verliest, dan ben je zo bezig als trainer, maar dat had bijna elke trainer, ja. En dan ben je nog zo aan het praktiseren. Dan kan je eerst volgens misschien wel even sliep, maar na een uur dan begint het alweer. Hè, dan ben je weer wekker. Maar dat is normaal in je vak. Ja, want je bent constant weer bezig om, wat gebeurt er al en wat kan je er aan doen. En hoe mag je Momjana weer starten, want dan mag je de boel weer op poorten zetten. Hè. Het is misschien normaal, maar het is net zo'n. Nee, het is net zo'n. En daarom probeer ik er wat aan te doen. Maar daar is vaak verneemst het zelf niet eens. Hè? En natuurlijk verneem ik wel dat je op een gegeven moment spanning krijgt. Hè? Maar ja, ik probeer er wel wat aan te doen. Want ik vind het veel te leuk om trainer te wezen. En eigenlijk is dat zonde om nou samen al dus maar te stapje omdat je net helemaal fit bent of wat dan ook. Zo, ik ben nou weer fit. En dat wil ik zo ook al Had er iets te krijgen, maar dat was in die holle hoorn? Nee, maar ik verneem wel natuurlijk dat je... Ik gewoon heel ik ga een hele dikke hersenoperatie aan. Hè? En dus ik ging altijd petit te bed en dat soort dingen. Dus ik ga mijn rust wel nodig. Alleen dat gaat hartstikke goed. Hè? Alleen in deze momenten, daar word ik wat sneller van nou. En dan kan ik gewoon naar hier een trainer wezen. Ik vind het heerlijk. Daar is een cursus voor dus. Ja, daar is een cursus voor. Maar dat net alleen daarvoor, jongens. Dat is ik voor meestal mijn long covid en niet aangeboren hersenletsel, dat soort dingen. Die kan echt hulpen worden. Want dat is gewoon kansloos als dat haast. Zeker. Ja, maar dan zit je nou lekker gewoon entre nous, zou je het Riemen van der Velde dan, hè? Entre nous, even lekker tussen nu in de podcast. Praatje pot. Ja, maar als nou die zelfs nou een Sieve jamast, hoe viel die nou? Ik vind me nou geweldig. Ja, maar een Sieve, in het zien. Een 8. Een 8. Ja. En wat voor Sieve wie het dan steeds maar, pak een beet 8 speelrondes?
Zeg maar, krijgt voor VVV. Wat wie het zie van toen? Nou, ik is 6. Toen is zo. Ja, want ik zou altijd worden goede dingen in het leven. Ik. En alleen je trekken je ding wat bot aan. Hè? En net wat meest moet je zeggen, want dat jet erbij. Dat is topsport, dat is voetbal. Hè? Dat mij ik. Maar vooral omdat je goed wil willen. Je wordt goed van. Voor iedereen. Voor mijn spelers, voor mijn directie, voor mijn supporters. Voor iedereen wordt het goed van. Daar ren ik me op erg dan. En dan denk ik, oké, nu maak ik rustig bloed. Net om je heen slaan. Net waar. Want dat heb je vaak de neiging, hè, om terug te slaan. Net waar, rustig bloed. Want alles waait weer hoor en alles veroordeelt weer. Ja, maar toch is wel wat gekke dingen. Want dan begint in één keer in het Nederlands. Even, het is toch een tijd van reflectie. Hè? Ze krijg voor de feestdagen. Even waarom zien op het oude hier. Henk de Jong in het Nederlands. Dan ga ik even in het Nederlands. Kijk. Hoezo? Nou, dat iedereen even begrip werkt door haar. Kijk, in de zomer hebben we gekozen als club voor een andere traject in de club. Een andere manier van werken. Op het veld, overomheen. Maar ook met jonge gasten, jonge mensen in de club. Jonge spelers. En dat is hartstikke goed. Daar sta ik volledig achter. Maar jonge mensen, jonge spelers, dat vergt ook tijd. Want ik ben niet gek. Ik ben 40 jaar trainer. Ik weet heus wel hoe we ervoor staan. En die groep is geweldig. Ja, er wordt wel eens zo, Henk, van als je hem toen net woon hier van VVV, dan wie die koppen rogen. Dan is die kregen. Gefeliciteerd. Nou, is het zo? Voor mij net. Maar snap je wat je Mercedes wordt, hè? Jawel. Zo, ik vind dat... Jij er even een orenmeesting opsteen maat in. Dat vond ik vorig seizoen al. Toen had ik het zijn, je mag me even helpen. Je even vertellen hoe het zit in de directie. Waar binnen net die oren meesten, Henk? Nou, ik vind dat op een gegeven moment de directie opsteen maat niet. En voor hier ik zei maar, er is hier een ding heel belangrijk. Ja. En dat is naar je stadion. Ja. En daar doen we alles aan. En ik ben toen bellen. Toen Charles vroeg, Henk, je moet komen, want anders staat het letterlijk worden. Anders staat het stadion, of iedereen in de brand. En het stadion moet door. De subsidie of de yieldkraan moest komen. Ik zei, dan stap ik erin. En toen ging het eerst hartstikke goed. Maar toen wist dan alles waar we in een gedegradeerd team. Dat we het hartstikke moeilijk krijgen. En toen had ik gezegd, toen nou, help me nou even. Maar ik snap wel dat die meesten had de Graaf zei, Henk, we hebben het smoor en de smoor druk met het nieuwe stadion. En alleen ik hier toen eventjes nowhere. Want op een gegeven moment, dan ben je Santje jongens voort. Komen Alvenijn. We gaan hele gewoon een normale ploeg. We hadden 2 misschien jongens die er echt 4 bovenuit stekken. Maar de rest is al gewoon groeiende. Ja, maar hoe gaan ze die dan helpen, Matten? Gewoon eens even naar boeten komen en eens even zeggen, Sastje het ervoor. En nou eventjes, wist je, dat had ik toen ik wel zijn. Dat wist toen zelf ik wel. Ik ga bij een oorclub zitten in Friesland. En daar ging de voorzitter even staan. En die zei, oké, kom allemaal maar even langs. En die verlengde het contract met de trainer in plaats van de Ruud Koppen. Dat was Riemer de Haan, met Foppe de Haan. Riemer van der Velde met Foppe de Haan. De zaak zit 4 onder druk. De enige perspresentatie die ik ooit mooi maken had, waarin onkundig was dat er net een trainer ontslaan was, maar dat die bleu. Ja. Maar die stiepen heeft mist. Nou, ik heb op een gegeven moment wel het idee dat ik er... ik heb geweldig contact met de Graaflid dat voorop staan. Vertrouw ik 100% ook wat haar bel ik met hem. Maar ik hier toen verder net echt een gevoel, nee. Maar waarom is dat net gebeurd? Want als je dat nou machinaal in het goede verstand, dus ik was in dat verhaal zuid, we hebben machinaal een apparaat, zo doen we het, zo pakken we het aan. Ja. En dan moet dat, al liep het mij handig, communiceerd worden naar de supporters, naar de boetenwacht. Jongens, let nou even op, dit is wat er aan de hand is. Ja, maar dat is ik met Lars Lamboy, is gewoon een hartstikke jonge gast. Daar zit ik volledig achter. Die jongen 36 jaar, die moet leren om technisch manager te worden. Dat doet hij geweldig nou. Maar die kwam ik als naaie jongen erbij. Bestuursleden, directie, ja, die show ik net in de picture. Het gaat erom, ik in de picture staan. En dat miste ik op dat moment eventjes. Ja. Nou, en vandaar dat ik het even in het Nederlands deed. Ja. Hoe is er intern op reageerd eigenlijk op? Want ik vond wel een onklacht richting de directie, naar de technisch directeur. Hoe is daarop reageerd? Moest het op matchie komen? Zeg, wat vleek je nou, Henk de Jong, of niet? Nee, ik hoef net op matchie te komen. Ik moest letter al een keer komen. En toen was er vaak verleiding, wat ga je veranderen? En nou ja, toen ik zei, door het op één manier is mijn eigen manier. En verder niks meer. Maar kleren, dat hebben we hartstikke goed in. Want er moest op het matje komen bij een van de 2 directieleden. Maar net bij Art de Graaf. En ik net bij Lars Lamboy. Nee, bij Art de Graaf en bij Van der Zee en bij Lars Lamboy. En verder keuren netjes. En toen had ik zijn wat krek zijn. Dat ik steun verwacht je van hun.
En ja, Kleer, dat... Nou, Boetenkrijg, die steun je net komen, Henk. Er is niks communiceerd. Nee. Of zeg, wat Henk toen zei, had dat hebben we eigenlijk net zo goed in. Dat hier we even beter communiceren. Maar Ik had er ook niks dat van. hier kennen, hè? Ik heb er ook niks van, Dat is raar. Dus, ja, maar dat is hetzelfde dat je me vreeg om mijn contractverlenging. Ik had er ook niks van. Ik ga wel arts zijn, jongen, als je me kwijt wil, moet je het ook zeggen. Hey, arts zei het eerlijk, Henk, we hebben het smoordruk met het stadion. We zijn er niet naartoe gekomen. Ja. Nou, dat is het. En verder, ik had geen enkele klacht richting die meesten. Die ben verder altijd keuren. Art is geweldig voor mij. En ze had ik echt druk met het stadion. Hè? Zo simpel is het. Klopt. Ja. Jongens, we gaan even naar de stellingen. Want nu is natuurlijk alles oors. Toen moest het op het matje komen. Nu is alles 180 graden oors. Want je bent gewoon op het deal 5e plak. De minst gepasseerde verdediging van de KKD. Het is weer een beetje Hosanna. En dat brengt mij bij de stellingen. En dan moeten we dus kwart op antwoordje. En dan komen we er letter op weer om. En de eerste stelling is van Geert. Geert, ik verheug me nu al op de interviews tussen Roelof en Johan Hansma. Nee, net zo. Andor, als ik pas de valjochter wie van Cambuur, dan mocht Jeremy van Mullen gewoon interviewd worden. Ja. Ja. Henk Aufolabi scoort dit seizoen nog minimaal 4 keer. Ja. Geert, Texel is het allermooiste watereiland. Het zult ze wezen. Er zijn sommige mensen die dat vinden, maar ik ben er nooit geweest. Dus ik ken het door geen mening. Nog nooit op Texel, hè? Zeg maar nee. Nee, oké. Andor, Ali Reza Jahanbaks hier gelijk om Tom Haaien on te spreken op zijn gedrag. 100%. 100%. En de laatste is voor Henk. En dat wordt een lastige, denk ik. Want de kans is grut dat ik mijn contract bij Cambuur verleng. De kans is groot? De kans is grut. Ja. Dat is een ja. Lees eens uit. Want daar was dat graag. Nou, nee, ik ben gewoon... ik zou wel graag mijn meidje willen dat het ook even rustig is. Hè? We zitten midden in al een tijd, in een nice stadion. We binnen in het oude stadion. We trainen, je komt zelf, ik train al oorlog maand op kunstgras. Omdat David Spotter trouwens geweldig zijn best. Hè? Maar het is heel rumoerig om nou te werken. En ik zou wel graag een keer willen dat ik werkje mij uit het stadion klaar is. En wat heel belangrijk is, dat er een geweldige trainingsaccommodatie komt. Want we gaan nou wel een A-stadion, topsportstadion. Maar als we straks een trainingsaccommodatie hebben wat C-niveau is, dan hier het stadion net hoeft. Dus, en dat wil ik maar zeggen, dat er is nou, ik weet dat er nog geen overeenstemming is hoe dingen. En dat er zijn we, ja, dat kan dan daar worden, dat kan daar worden. Nee, dat kan daar net. Je kan net een stadion voor, wat kost het, 15 miljoen? Geld zetten. En zeggen, nou, geef maar even binnen elkaar te trainen. Nee, dat snap ik. Maar nog even hoe die persoonlijke vak had. Hè? Want daar had nog geen parteren hoor, maar de directie, hoe die takkomst dus. Nee, maar ik ga geen parteren, maar net zo'n moeilijke woorden voor mij. Ja, oké. Ik ga geen parteren. Je net bij me praat. Let me gewoon duidelijk bij. Als Cambuur net verder wil kleren, dan ging ik naar een orenclub. Ik go in augustus ik nog voor naar de Eredivisie. Ja, Go Eagles. Kijk maar dat het zij is. Nee, maar dat is zo. Ja. En die gaan een geweldige trainer, ze heel gelukkig. Hè? Simonis. Ik vind het fantastisch mooi dat ze zo geweldig doen. Er komt heus wel wat nice. Er wordt nou ik wel informeerd. En dan komt er wat nice. Alleen je bent maar iets begonnen. En dat is al 15, 16 in wanneer weet je, dus toen voor de doorlijst in Harkema. Ja, 2019, oktober, november. Ben je maar iets begonnen. En toen weet al, het stadion komt er. En hoe komt het stadion? En we zitten in een hartstikke lastige periode. Dat het stadion belangrijker is eigenlijk dan voetbal. En dan is kleerazen en dan gaat er nog. Dus als het ondijluidt, dan bloost het nog bij Cambuur. Ja, het kan het wel. En dat was net natuurlijk. Maar het ondijluidt. Ik zeg gewoon voor je, maar ik zou... Want ja, binnen 2 jaar, 3 jaar, met zo zeggen, zit Cambuur in de Eredivisie. Ja. Nou, dat zou wel mooi zijn als voor de 4e keer kampioen was bij Cambuur. Ja. Zeker. Ja, want je merkt in dit kampioenschap van corona had hij nog mooi, toch? Nou, dat wil we heel knap. Zelfs. Ja, precies. Ja. Hey, jongens, er hing het hier aan de telefoon. Want Jereveen hier... Nee, nog geen mystery guest. Nee, het is een man van uw Texel. Het is collega Roelof de Vries. Want hij wie natuurlijk bij die dramatische afsluiting van de eerste seizoenshelft van Jereveen. Chin Almere City. Dag Roelof. Goedemiddag. Nee, nog net de mystery guest. Dit is gewoon Roelof. Ja, sorry. Roelof. Ik dacht dat ik helemaal een oorstem op te doen, maar hoe is dat nedig? Nee, is net nedig. Hey Roelof, die wedstrijd van Jereveen, wie dat misschien daar in de polder, de aller slechtste SC Jereveen van pak een beter laatste 30 hier? Nou, ongeveer 30 hier. Ja. Geheel toevallig 30, misschien 24, zo ik kennen. Het was wel echt bar en boos. Ja, dit is het effect wat
wat je hebt als je net een geweldig team hebt. En net zoals je in PSV er vol in kletsen, vol energie erin, hoge intensiteit. Nou, dan speelde je niet net van 24.000 supporters in het Abeletsenstadion, maar op een veel veeltje miserig waar in het Janmaarstadion. Ja, dan kies je dus blijkbaar net leven. Die echt verschrikkelijk. Ja, want ik jerde die season op de radio van, nou jongens, als Jereveen nou nog scoort, dan fret ik mijn gewonnen op. En neem van mij aan, dat is een hele maaltijd. Ja, klopt. Dat we ik ben dat ze net scoort hebben, want we... Dat is flink in de buik gewoon. Ja. Hey, nog eventjes kwart van, wat is er nou precies nog met Tom Haaien? Want die werd uitfluiten door de uitsupporters. Ja, Tom Haaien die verliet het veld. En die werd uitfluiten. Ik ga het eerlijk zeggen, die is jet. En volle mensen zitten net in het stadion. Dus ik zie dat maar die 450 supporters van Jereveen best wel jaren kennen. Dus het stelde volgens mij net zo heel volle voor. Maar goed, er werd wel wat... een beetje uitfluiten. En dan maak je een beetje een gebaak. Hè? Maar je handjes en je vingertje, alsof je niet lullen, maar het uitvak. Nou, Ali Reza Jahanbaks, die vond dat net zo leuk. Die lust me even een beetje als die shirtje op het moment dat hij wisselen laat. Van, hey, vriend, niet doen. Ja, en daarna kreeg ik Ali Reza van een microfoon. Ja, nou even zien naar het interview van die, mooi Ali Reza. En dan passeert op de achtergrond Tom Haaien. Even zien. Tommy, bro, that was too much, huh? You shouldn't do that, huh? No, but you shouldn't do that. You know it yourself. That's not really nice to do. Ja, dat snap ik, maar bro. Ja, die was gewoon onnodig, man. Sorry. Ja, dat was Tom Haaien. Daar wou ik het ook even met je over hebben. Want Tom Haaien maakte een gebaar naar het uitpubliek, hè? Daar spreek jij hem nu op aan. Ja, dat vond ik een beetje onnodig van hem. Want hij moet gewoon die mensen respecteren. Dat vind ik belangrijk. Dan is het volstrekt logisch dat Ali Reza hem daarop aanspreekt, Andor. Ja, want waarom haal je dat? Net volgens mij had hij een mooie jaren bij Jereveen Hoorn. Bewust 2 jaar hier. Ja, bewust kiezen voor het boeteland. Nou ja, die kans kwam net. Hij komt bij Almere City. Dan hoe je net sa naar de supporters te dwan. Ik weet dat ze niet nog eens een minuut lang uitfluiten. Nee. Kijk, kan ik me wel een beetje voorstellen dat hij parkeerd is. Maar daar heb je dus geen sprake van dat ik Roelof zou jellen. Nee, maar er zal wel wat gebeurd wezen. Ja, maar hij zei het vrij simpel en vrij mild, hè? Dat is onnodig, zei hij. Nou. Oké, en daar is de kous houden. En dan draait hij me om naar de kous houden. Oké. Maar dan zei het Haaien nog wat waarom wat wij net verstaan kennen, maar dan zei hij nog, is het onnodig. Nee, precies. Dan nog even naar Roelof. Even iets oors nog, Roelof. Ik vind dat dit verhaal het twak kan. En ik vind dat Ali Reza Jahanbaks dit nooit waar moet neer. Want die maakt het nou Tom Haaien moeilijk als collega-speler. Dus ik shot het totaal los. Er is volle meer gebeurd. Vorige week ik Showfest van de Water. De Skies komt bij mij. Die week uitskomt door supporters. Had ik wat voor zijn. Dat het net met je eigen spelers. Ik rare ding. Ik vind dit hier net zo mat. Nee toch? Het wordt alleen maar grutter nou. Dit wordt volle grutter door dit te doen. Hij hier gewoon naar de wedstrijd naar maar hier moet je verleren, moet je nooit mee doen. Nee, want Ali Reza Jahanbaks weet ik dat hij voor de camera zit. Wat zou dus dan, Roelof? Ja, er zit wel een hele geschiedenis achter, dat klopt wel. Het had maar een paar dingen te krijgen. Tom Haaien had 2 hele bij Jereveen spelen. Die woord laatste jaar hier, die voort. Dat wie hem net kunt. Jereveen woe hem net kwijt. Die zei van we spelen niet meer aanspreekingen, wat in degradatie. Die zijn nog maar eens blauwen. Nou, Tom Haaien wie er wat pissig hoor. De Bingwon supporters die vinden dat hij het laatste jaar er een beetje een potje van maken had. Ik heb misschien nog wel de allerlaatste wedstrijd van het seizoen herinneren. Sparta uit. Toen woerde hij eigenlijk net meer spelen, woerde hij net meer Maarwan. Want hij zei van die wedstrijd gaat nergens meer om. Nou, dat verwieten die supporters ik wel. Maar, wat ik er bij zitten, in de spelersgroep leeft het ik wel een beetje. Ik zie ze een negatief sentiment richting Tom Haaien. Hij lag net zo goed in de groep. Ik had het toevallig oude weekend maar wat spelers nog contact te horen. En dat zie helemaal los van dit incident. Ik week helemaal net met journalistieke dingen bezig om een verhaal te maken over Tom Haaien. Maar het kwam gewoon ter sprake. En Tom Haaien lag absoluut net goed in de spelersgroep bij Jereveen. Ik had zelfs de quote van Ian Jet die zei... Tom Haaien stond een beetje boven de club. Zo vond hij zichzelf. Oké. Maar goed, het gaat nou echt specifiek over de uitspraak van Ali Reza Jahanbaks van de camera. Dit was warm in Glaswet. Nou ja, dit wordt erop horen. Maar hoe zei ik? Maar het is gedrukt. Ik doe gewoon journalistiek druk. Wat is dit nou weer? Nee, oké. Dan nog één ding, Roelof. Wij zitten weer flauwekul te overkondigen. Hij lult me terug, hè? Ja, hij lult me terug. Nou, even kwart, Roelof. Want het wie al maandenlang een gerucht. Maar oude Toonsje kwam dan eindelijk het groene licht van die grote vriend Johan Hansma. Die jou duidelijkheid hoe zijn toekomst. Even jaren. Enkele weken geleden heb ik aangegeven dat ik mijn contract niet ga verlengen. Dat loopt aan het einde van het seizoen af. We hebben ook met elkaar afgesproken dat mijn focus volledig op de wintertransfers window zit. Dat doe ik ook met de staf. En daarna is pas
de volgende stap. Ja, maar je gaat vertrekken naar Heerenveen, dat zou al rond zijn. Ik ga wel vertrekken en ik ga naar Heerenveen. Alleen dat is pas aan het einde van het seizoen. Ja. En je tekent voor hoeveel jaar in Friesland? Ja, dat maakt niet uit. Dat is helemaal niet relevant. Oh ja, wij verheugen u nou al op de interviews tussen Kendij en Johan Hansma. Vanwaar deze lading op de interviews tussen... Want ik begreep het even net. Ieder animositeit tussen collega De Vries, Usanker en dan de baas van Heerenveen. Nou, let even hier. Roelof, hoe is de relatie tussen Kendij en Johan? Nou, ik snap het vreemd van Dijk net helemaal. Dus Lis Doe is even nu waarom staat vreemd erop luisteren. Doe snapt dat wel. Want Doe heeft een keer spul gewoon met Johan Hansma. Het is inderdaad alweer lang lien. Maar Doe heeft eigenlijk nooit de kans gekregen om dat weer goed te maken. Omdat Johan Hansma nooit de telefoon opneemt. En Doe heeft toch... Maar dat is toch zo? Doe heeft een keer een oorvaring gewoon met Johan Hansma. Ja, maar soms gebeuren er dingen die net al in de media hoegen. Maar goed, als het ook dat wonnedig vies op de tanden, kunnen we dat wel niet lezen inderdaad. Ja, lees het eens even uit. Ja. Ik ben overigens net de enige journalist die het probleem had. Doe ik en ook andere collega's. We hadden wel eens het probleem om Johan Hansma aan de telefoon te krijgen. Dat klopt inderdaad. Dat hoeft op zich net een geheim te wijzen. Dat jet ik een beetje bij je vak. En als dat net zo is, dan is dat wel lastig. En dat probleem hier wij doet iets ik. En hij werd toen technisch manager bij Heerenveen. Werd toen promoveerd naar technisch directeur. En toen zei ik in het interview van... nou als technisch directeur bent, neemt dan nou wel wat vaker de telefoon op. Nou goed, toen werd hij heel leuk. Vooral boeten de microfoon om. Boeten de camera om. Werd hij heel erg leuk. Maar goed, ik moet zeggen, ik had een keer contact met hem gewoon binnen bij Almere City Westvliegen hier om een reportage te maken hoe de Heerenveen-connectie... Dus het is al in de koekenij. Dat die al hier prima, ja zeker. Alleen ik wil er wel bij zitten, dan had ik op hier. Nog één ding. Ik vind het wel heel bijzonder, laat ik het zo uitdrukken, dat hij weer waarom komt bij Heerenveen. Want ik vind dat die geschiedenis ik nooit vergeten te maken. Johan Hansma had toen iets wel technisch directeur was in de tijd dat Robert Veenstra de algemeen directeur was. In een verschrikkelijke angstcultuur. Dat was echt net leuk voor heel veel personeel bij de club. En hij steunde toen Robert Veenstra. En hij is toen op site zetten op die manier. En hebben we het nou op een oren manier weer binnenhellen. Dan kun je zeggen, oké, het had best, we hebben het er niet meer over klaar. Dat kan, dat mag. Ik hoop dat dat gebeurt. Maar ik vind eigenlijk dat je dat net vergeten moet. Goed zo, nou, we zullen het nooit meer vergeten. Dankjewel, Roelof. Een heel soort willen daar op Texel. Henkie de Jong. Jo. Ja, jongen. Oké, jongens, je luidt echt een kriestrui, een Cambuur-kriestrui op tafel. En dat jet natuurlijk bij een prijsvraag. Ja, en de prijsvraag is eigenlijk van bij welke, Geert, die is voor jou, bij welke amateurclub begon Henk de Jong zijn trainerscarrière? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Er is een geweldige trui te verzinnen in. Had je mee van antwoord jou op de vraag... bij welke amateurclub begon Henk de Jong hier aan tafel zijn trainerscarrière? Rap mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Naam en adres erbij, telefoonnummer hoeft net, want we bellen toch net. Goed zo. Misschien nog melden dat het een maatje L is, want dat sluit misschien nog wat meest uit van deelname. Roelof hoeft net te bellen. Dat ben die. Goed zo. Jongens, even een paar vragen van uw publiek. Ja. En net dan maar sjoggers. Nee, gewoon een vreugde van de Sportcast. Kunnen we dat wel zeggen. Ja. Even, dan gaan we even gauw terug in. Een vraag. Zou de Stoot seizoen graag mooi René van der Wij werkje willen bij Cambuur als die assistent? Nou, eerst maar even op mijn eigen assistent komen. Daar ben ik echt heel blij mee. In het begin weer het wennen. Burghout en Rick Rijnsma? Ja, wat ik zei, in het begin weer het wennen. Maar ik vind dat het echt uitstekend samenwerkt. René van der Wij, dat ga ik al jaren zijn, die zoekt wel graag bij Cambuur. Is een echte Cambuur jongen. Ik vind dat hij een beetje, ik viel wel wat vergelijking. En ik kan net dan lang voetballen, maar hij het lang spelen. Maar hij is opgegroeid in het amateurvoetbal. Hè? En dat zoals ik aan een Sipke Hulshoff. En ik denk dat René echt de capaciteiten had om in betaalde voetbal werkzaam te En dat wilde ik heel graag. Dat wilde ik graag, alleen daar ging ik net door. Nee. Had nog een mooie club, niet aan orde, want hij had een mooie amateurclub. Ik had altijd contact met René. Hij vreeg me om advies. En ik vind René echt geschikt vinden. Nou eerst assistent-trainer en dan als je er op een cursus komt en maar hoe vier ik kom. Die jongens wil ik nog wel hoofdtrainer willen kennen. Zeker. Dat is wel mooi, want bij Sipke, die wie lesten eventjes, want die is natuurlijk assistent bij Liverpool. Ja, maar omdat aan de slot wie scorst gaat het voor de League Cup. En toen wie hij even een hè? Of veel trainer. Maar Sipke is ik gewoon uit het amateurvoetbal assistent worden. Ja. Ik ga nog bij de voetbalschool hier als trainer. Ik ging vroeger als jonkie bij Drachtse Boys, wie ik hoofdtrainer. En toen wie hij bij de Westerijn, maar toen wordt er hoger op trainen. En hoe gaat dat? Nou, ik zei, kom maar bij Drachtse Boys trainen, bij de eerste. En toen trainde mij met zijn kromme poortjes en zijn krullenbal. Heb je nog een beetje contact met hem? Altijd, vanmorgen nog. Van de morgen nog? Ja, vanmorgen. En wat je hoe de knappe overwinning op Tottenham? Ja, maar ik altijd wat tips, vind ik mooi. Ik krijg al tips van hun en ze complimenteren met voetbal. Alleen maar met goals, meidje. Maar ze volgen je alles bij de man. Ja, ja. Maar ik zei, een jongen, wijs dat met die 3 goals.
Doe kan ze nou even op scherp zetten terwijl ze onhaast. Ja. Dat kennen wij net. Hey, maar Sipje, heb je een stressmeter nodig, denk ik. Die zit altijd vrij rustig op het bankje. Ja, maar jongens, ik met Gerald hoor. Hè? Ik ga Gerald even de gek stutsen. Van de Belt. Gerald van de Belt. Ik zei, jongen, ik sliep allemaal net. Hij zei, Henk, de groten der aarde slapen altijd. Ik zei, van de Belt, je moet even wakker worden met je slapen. En dan stuur ik een berichtje over die Guardiola. Dat er in de krant zit, ik slaap en ik eet niet meer. Ik was een hele kop hier. Ja, vreselijk. Ja, dat is het. Ik zei, nou Gerald, hou alsjeblieft op. Zolang je winnen als trainer, is het heerlijk. En ik hoop dat wij als Cambuur minimaal 3 keer in de maand winnen. Van nou. Oh jongen, had ik een mooi leventje. Maar als we winnen in één keer winnen, dan komt het weer. En ik klap net op mijn holen, want dan bloed ik in hier meer hoe. Maar dan zit die stressmeter wel in het reet. Jongen, je wordt goed van. Hij al jaar. Wij zijn bezig. Wij denken net aan jezelf. Ik denk net aan ons gezin. Wij denken gewoon maar ik denk altijd aan de club. De club moet goed, de supporters moet goed, de spelers moet goed, de directie moet goed. Daar ben ik mee bezig. En als het net rint, dan fret het aan je. Ja. En dan vergeet je gewoon je eigen. Hè? Dit wie eigenlijk nog steeds het antwoord op vraag in je, van de joggers. Ja, sorry. Ja, oké, nou, jou het helemaal niks. Op welke posities, nog een vraag van een jogger en een harker. Op welke posities zouden ze ook graag nog versterking gaan willen? Nou, Floris Mand komt erbij. En, krijgt hij een serieuze kans? Ja, natuurlijk. Die krijgt een serieuze kans. Want het is hartstikke goed geweest dat die jongen die bij Cambuur ziet, het idee hier, ik om zich heen worden meesten, dat hij hele goed in weer. En dat is er ik. Maar daar is goed voor geweest dat er in het boetelang is. En ik even zien, dat zei het zelf, trainer is hartstikke goed voor mij geweest. Ja, maar hij had nooit spelen. Nee, precies, daarom. Nou, net nooit. Hij had Wolves. Drijf jou. Dat ik weet bij orenclubs is sa. En wat bij Cambuur had het mooi. Er was eigenlijk nooit een wisselspeler ik voor, want we hadden geweldig met je dan, samen werkje. En voor hem is het hartstikke goed geweest dat er weet, nee, er is volle meer wat er gebeuren om echt basisspeler te winnen. En dat ken hij echt. Die jongen die kan goed voetballen, die kan goed verdedigen. Maar dat moet net eventjes. Zo, ik zet hem nou, als hij wissel weer, dan weer hartstikke goed. Als er dan in kwam, dan zakken het weer ouw. En dan moest het altijd op een niveau bloeien. We moeten voor hem, maar we meestal bij. Meesken of Ien? Nou, ik zou altijd ken. De mij ik nog wat concurrentie op de rechterkant, bij Ilias. Daar concurrentie en dan moet een goalgetter er komen. Ja. Dit is zo zonde. Wij haar. Ik vond het mooi van Art de Graaf, die is wel eerlijk. Die komt van de weekend binnen. Hij zei, Henk, hier is niet tegen te voetballen. We krijgen weer zoveel kansen, maar er gaat nooit een bal in. Ja, maar ja, dat is wel wat het is. Wat zou dat? Jouw mijn spits? Nou, maar zo gaat het net. Dat gaat ik om yield. En dus ik weet wel dat. Maar er is toch yield? Ik hoop het. Dat weet ik net. Geert het hier een paar weken met volle overtuiging of Andor. Andor had het zijn. Met volle overtuiging, er is yield beschikbaar voor een spits. Dat wist ook ik. Ik hoop dat dat beschikbaar is. Rek dan nog op Afolabi overigens in dit vermidden. Want ik heb even met Afolabi aangenaam staan te causeren toen hij toch maar wat omhong daar bij de training. En hij zei, ik kom erom, ik ben fit, januari ben ik er weer. Is dat weer? Nou, ik had mij een praat doen. Ik zei, jongen, het kent ze trok in. Ik zei, dan had je het voor de gek aan. Weet je nou, hè? Want achteraf, kerst een kou in de kont zijn, hier we nooit hamaten. Nee. Ik die club had dus gewoon voor de gek gehouden. Ja. Maar het is weer een uitstekende spits. Maar ja, het moest op het laatste moment, dus daar stond ik volledig achter. Maar hij wie vies te dik, vond ik. Ja. Dus toen had ik een bimmuur op. Ik zei, ja, het is al je best en wel, maar als het blessures is, dan mag het lichter worden. Als speler was. En daar is er echt mee aan de gang. Hij is fitter. Van de weekend toen we naar de laatste wedstrijd. Toen jogde er nou weer. Hut rennen naar het stadion. Ja, klopt. Ja. Dat kon helemaal net. Nee. Dat kon helemaal net. Dus hij is echt aan het beter worden. Jan Bruins zei het laatste jaar al. Ja. Hij is echt aan het verbeteren. Ja. Maar ik heb daarop gokken. Dat weet ik net. Ja, maar als ik in de winkel kom en ik hel je een artikel en het is net goed, dan ruil ik je maar om. Ja, maar daar gaat hem heel daarin. Als je net van hem uitkomst, dan mag het salaris wordt erop betalen. Ja. Al hoe raar het is, dan ben je bij de poort naar mij. Ja, daar ben ik ook bang voor. Ja. Dat is een fornier bepaald. Ja, maar dat lukt net. Dus die meesten zeggen, nee, dat doen we net. Ja, dan had je geen poort om op te steen. Ja. En bij die stelling? Ja, dan horen we. We moeten hem horen. Maar bij die stelling niet correct. Ik zei van, hij scoort nog minimaal 4 keer. Dus ja, is dat dan realistisch of wishful thinking? Dat is een combinatie van beide. Dat ik echt daarop hoop. En ik het die jongen ik gun. Want hij is in de groep, prachtig. Niks mis met die hele gast net. Alleen ja, op een gegeven moment komt het wel op aan, jongens, dat je goals maakt en dat je speel je. Maar hij wordt dus fitter, maar hoe, want het probleem wie de Achillespezen. Ja, dat is eigenlijk oer. Oké. En doordat het er net speelt, toen had ik zei, ja, dat hoeft nog niet meer. En Havi Bisschop, mijn fysio, baas van de fysio, zei ik, als we de tijd krijgen we hem fit.
Dan hebben we in januari dat er, maar dan moet er nog weer optrainen. Dus je mag net maanden voor nodig gaan. Het moet nog heel clear wezen. Dat is wat hij zelf zei. Dus dat mag leven gewoon recht uit. We hadden de minste goals van al Jesjen. Alleen op een gegeven moment is net Sjen te horen. Dat is goal Sjen krijgt, zo gek het klinkt. Hè. Ze zouden dan afraid. Ja, dan zitten we met haar zelf in. Dat is gewoon kloten voor de Jeremy. Maar in het laatst wist vaak zulke wedstrijden in de jong teams. En dan krijgt ze ongelukkig een goal Sjen. Ja, dan verliest hem. Dan krijgt ze blessures op bij de backs. Koers ik haast niet meer wisselen. Maar we moeten goals erbij. Goals. En goals meidje, dat is een kunst. Maar nog eventjes, want toen neemt het niet correct Jeremy van Mullum. Dat wie ik de reden waarom hij net met de pas te praten mocht? Nee, ik kreeg dat letter te jaren. Ik wist het helemaal net. Want ik ben met iemand praten. Maar hij ziet er helemaal doorheen. Ik denk dat dat het beste is, dat ze hem beschermen gewoon. Oké. Meer is net, want iedereen mij van mij. Nou ja, praten. Toch? Elke niet, er is toch net een mediaverbod of een spreekverbod? Nee. Je maakt toch alles bij u. Als je toch bij de training komen en je had een podcast. En we moeten op voetbal, dan doe ik dat de interviews op veld of net. Ja. Zo is het. Nou, dan ga ik dan geen geheim voor je. Nee, dat is exact. Maar we mogen wel een beetje menselijk wijzen. Natuurlijk, wil je journalistiek is hij de man die het je houdt. Dat snapt iedereen wel. Maar je kan ook wel weer begrip opbrengen voor de manier waarop hij die goal waaihoudt. Wat dat mij hem docht. Want dat beluidde het verlies, letterlijk het verlies van Cambuur in. Maar het is vooral als je even het verhaal eromheen. Want de persverlichter wie is naar de teammanager. En de teammanager zei, nou, ik weet van niks. Ik had het hier net verbeteren. Dus het wie wat dan is het weer. Dan is het matig. Ja, dat is niet goed. Dan nee, dus het is. Ik weet, jongens, ik zal eerlijk zeggen, ik weet er niks van. Maar hij hem beschermen. En die jonkie had even alles op een nekker aan. Want toen hij in het begin weer met Sameer natuurlijk. En dan kroepst eruit wij. En als nou won hierst. Wist je waar we stonden hier, hè? Ja, de vierde. Op 5 punten voor, of jouw punt, 4 punten. Ja. Van de bovenste 2 plakken. En dat zit dan even. Ja. Die jongen weer helemaal kapot. Ik heb hem een berichtje gestuurd. Ik zei, jongen, du speelt een hartstikke, want hij speelt hartstikke goed. Hij wordt steeds beter. Ja, dat is ik aan het groeien. En dan gebeurt hij dit. Rustig bloeien, als een hoop van leert. En gewoon goede kriesdagen vieren. Ja, mij staan wel lezen. En dan zei de trainer, doet me hartstikke goed. En het ben gewoon meesting, hè? Het ben geen robot. Maar ik vind wel dat je dan als club, ik zeg maar, de jongens zitten finaal terug in. Wij doen dit lever even net. Ja, dat kan hier ik zou, maar ik ben ook maar een beetje naar lullend worden. Maar laat me zitten. Laat me zitten. Jongens, wil je een vraag draaien van de jongens? Maar ik net. Nee. Je wist niet altijd voor hem kleer. Kom op. Nog een vraag van de fanclub van Wiebe Kooistra. Wat is nou eigenlijk zijn beste positie? Want in de voorbereiding is hij vaak in de spits. Ja, Wiebe, ik denk dat zijn beste positie aan de linkerkant is. Linksboet. Dat hij daar vrij uit naar binnen kan spelen. Dat hij daarheen moet. Maar die jongens die zijn heel snel kalm. En dat is nog bij al je jonge jongens. Maar die moeten ik hun wedstrijd spelen onder 21. Ja. Op het hoogste niveau zijn Feyenoord ben tweede winnen. Oude de week won van Twente. Daar moet ze uit voetballen. En dan ze dan bij u zien vallen. Ja. Die jongens zijn nog net klaar om de club naar de top van de KKD te brengen. Ik ben wel groeiende. En dan ga ik heen. Maar op dit moment kan ik daar nog net helemaal op blind varen. Nee, dat is zoals je Rikker wel zien. Ja, en ik heb nog één vraag, jongens. En die vraag is van Griet Hilly de Bruin. Kist toch haar? Nee. Griet Hilly die zei van, ik ben dik tevreden over de eerste seizoenshelte. Maar ze vreeg het haar al, bist dat ik? Ja, ik ben achteraf ik heel tevreden. Ja, ik vind dat we mooie stappen maken met een groep die net wereldtop is, maar die wel mooi groeien kan. Dat we echt teruggroeien naar de bovenste 6 tot 8, 5 tot 8 plakken. Daar is je ook eerst naar. Met Jim Steen al 5e. We zijn al 5e, dus we hadden goed in. Alleen nog, ja, wat griet ik wel, dat zat denk ik, we gaan echt tussen de 12 en de 15 punten lezen letten. En dan ben ik net zo goed. Dus dan mag ik reëel denken als trainer. Want het gebeurt net samen een keer. Want we doen er alles aan, de jongens ik. En daar moet nog krijg wat aan. Als die punten er of zo is er maar de helft van bij has, dan is het hartstikke mooi. Ja, maar ik zou zeggen, jongens, gewoon een goede spits erbij. Afalabi op achtergrond, Balkie naar rechts. Ach jongens, mijn muren hier kan u boven ons staan. Ja. Als het eerst al die wedstrijden die het Cambuur Vlen had, werd het de kansen wel in kregen, maar die het net al maken waren. Nou ja, Vreedwies en voorbeeld. Maar neem ze maar op. Topos, Helmond Sport, Roda JC, Jong Ajax. Hier is er een spits. Den Bosch inderdaad. Ja. Net normaal. Ja. Dus ik vind het mooiste site, want het is gewoon hoe reëel hoe het is. Ja. Het is tijd voor een quizje, Henk. Zo. Het is tijd voor een quizje. En, ik ben net goed erin. Nee, maar dat jouwt helemaal niks. Want dan heeft het mij een heel soort goede voetballers werken. Ja. Maar de vraag voor mij is nou wie nou eigenlijk
de allerbeste. En dan moest hield hij het kiezen. Dus ik jou hield die 2 opties. En dan moest je zeggen waar van die 2 als je het beste vond. Komt-ie. Robin Moulin of Mark Diemers? Dikke eikels. Ja. De stressmeter zit omheen. Ja, in het reet nou? Ja. Mark Diemers. Diemers of Sander van der Streek? Diemers. Diemers of Michael Breij? Diemers. Diemers of Robert Muren? Diemers. Diemers of Erik Nefland? Diemers. Diemers of Bartholomew Okbetje? Diemers. Diemers of Sander van der Heijden? Die 4 stikken komt toch? Diemers. Nee, dat loopt helemaal niks van. Dit is dus Henk, die is zat toe. Die je natuurlijk zien ongeveer. Dan komt hij. Diemers of Luis Suarez? Diemers. Diemers. Dan komt Diemers of Oebele Schokker? Oh. Ja. Diemers. Nee, eerlijk? Oebele Schokker is de allerbeste. Wel op een niveautje leger, dat vind ik echt jammer. Maar het allerbeste, het mooiste wat ik ooit zag op voetbalgebied in mijn ploeg. En dan ga ik echt met toppers werken. En dan heeft het door Harkemasse Boys waarschijnlijk. Ja, Harkemasse Boys. Ik heb bij kijk, Oebele hier volle jaar erin betalen voetbalmarkt natuurlijk. Ja. Dat we krijgen als Samber en maar Henk, de draait eromheen. Waar is nou beter? Diemers of Oebele Schokker? Ik vond Oebele Schokker vond ik niet. Vond ik ongelooflijk. Ja, die is dus de allerbeste. Dat is... Oh, wacht. Het is er 4, jongens. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de vraag. Hè. Waar heb ik onder de telefoon, jongens? Sorry. Het gaat heel rap, jongens, deze show. Maar je moet eigenlijk rieden waar er op de telefoon hingt. En de vragen die worden alleen nog beantwoorden met ja of met nee. En de eerste vraag, die is van Geert. Tuurlijk. Kom je uit Friesland? Ja. Hij komt uit Friesland. Hij? Ja, hij. Het is een hij, denk ik. Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ben je een man of een vrouw? Een man. Een man. Hij jou... of kennen jou Henk de Jong persoonlijk? Ja, heel goed. Heel goed zelfs. Heel goed. Ben je jou misschien de zoon van Henk de Jong, Ruben? Nee. Nee, want hij praat Fries. Hij praat Fries. Ja. Dat doet hij niet. Ja of nee? Wat zou het wezen, kinderen? Ben je ook voetballer? Ja. Ben je nog altijd voetballer? Leeg niveau. Leeg niveau. Maar jongens, heeft er misschien even een hint? Heeft hij met Cambuur spelen of bij JRV? Ja. Ben je ooit Cambuur speler? Ja. Het is Oebele. Is het Oebele? Ja. Is het Oebele Schokker? Ja, klopt. Ja, natuurlijk. Het is Oebele, kunnen mensen. Ja, natuurlijk. Zelfs dus ik haartrainer van Udiros. Zeker. Ja. Uustwarp is Rico Sport. Zo is het. Hoe gaat het er met Udiros? Dat is de 5e klasse, toch, Oebele? Ja, 4e klas inderdaad. Ja. Ja, en ook is het wel goed sliepen na een wedstrijd? Ja, ik wel, ja. Jawel, daar heb ik geen moeite mee. Oké. Hey, en wie heeft altijd die ambitie om haartrainer te worden? Ja, op een gegeven moment kreeg ik het wel een beetje... het begon het wel steeds leuker te vinden. En ik heb een soort die bij de jeugd die in bij jullie was. En op een gegeven moment trainen bij de eerste worden. En dat bevalt me hartstikke goed. Ja, nou wie is ook een beetje de troonopvolger van die broer, toch? De koers er net omheen, hè? Ja, eigenlijk zo, ja. Dus 3 generaties nou hoofdtrainer bij jullie huis. Dus ja, ik moest het stokje gewoon nemen eigenlijk. Ja, en hoe is het eigenlijk voor jou om te jaren dat Henk dus gewoon die beter vindt als Luis Suarez? Ja, dat is een mooi compliment natuurlijk. Dat dacht ik wel, ja. Maar Henk zei ook nog wat oors, Oebel. En daar moet ik toch wel even wat van die ik weten. Want Henk zei dat hij hier jeder nooit betellen voetbalmatten. Nou, waarom je op die carrière best het maar die conclusie hier is jeder de stap maatje matten? Ja, eigenlijk zo als het... als het saboteurs wordt, dan heb ik misschien wat zien eerder. Of misschien nou wel eerder de stap mee te worden. Maar ja, het gewoon omwij. Heb ik nou wel wat meemaken wat net volle meesten meemaken het, denk ik. Dus ja, achtergouw heb ik er geen spijt van, ja. En hoe alles gegaan is, daar ben ik wel heel trots op. Dus ik ben blij dat ik Oebel ontmoet heb als trainer bij Harkemasse Boys, want
de massa trainer, mast Oebele, zien wat die jongen kent en hoe hij is. En dat zei ik eigenlijk al na een training toch was dit. En dan ga je daarmee aan de gang. En dan kreeg we Bartel direct nog bij Oebele, wist je wel. En dan hier bij de jongens, en ik zette ze altijd in de partijtjesbeeld kwamen. En dan weer het was 6-0, na 4 minuten of zo, 10 minuten. En dan zijn die orenspelers was je met trainen, maar ze moeten uit elkaar. Ik zei nee, altijd bij elkaar staan laten. En, maar toen moest Oebele een beetje sassiekje dat hij echt tot ontplooiing kwam. En dat weer net normaal. En dat bedoel ik, als het zien je eerder in betaalde voetbal zitten, wie je lichaam weer went aan de terugschakelen. En ik weet nog wel Oebele dat bij zijn AZ spelen. Van mij wie dat Svensson of zo, hè? Hoe heette die man? Die back. En toen wist er wel een beetje een buikje. Toen wist de eerste betaald voetbal maar een heel iets buikje. En toen kwam die steeds weer heen, wist je nog wel? Ja, klopt. Dat weer 4 geven volgens mij. Oh, 4 geven. Dat weet ook nog een jongen. Ja. Maar en dat is inhoud in voetbal. Oebele, dat bedoel ik mij hier eigenlijk zien. Wat hij die in had, dat weer genieten, man. Wat er ik goed koersaal voetbal. En gang speciaal naar wij weten dat ik alweer over Jubbege, hè? Dan moest je voetballen. Ja, Jubbege, ja. En dan ging te zien met mijn band om te zien naar Oebele. Ja. Ja, dat weet ik wel. Hij is toch altijd nog de mooiste bijnamen toch in het Friese amateurvoetbal? De Maradona van de Waarden. En een leuk mens, hè? Maradona en een leuk mens. Ja. Maar hij nog dingen, Oebele, die is van Henk Leert hast, die staan nou als trainer van Udir als ik daar past? Ik heb sowieso wel op het meestelijk vlak wel een hele soort van Henk Leert. En dat neem je nou wel bij mij, hè? Het bescherming van jongens en ook wat gewoon normaal benadering is, maar dat komt zo het eerste mij. En dat is sowieso in de amateurwereld is dat heel belangrijk. Maar zo steekt Oebele, aan de slot zei eigenlijk hetzelfde, hè? Wat wij vinden, hè? Dat je hoe geer me meestal en elke dag zwaar hier dat we goed werken en dat we mijl konden werken. En dat zegt hoe ik in binnen ploeg doen. En dat doet Arne ik bij Liverpool. En dat zijn dat dingen die je mijl kwam leert haar. Maar het gaat altijd wel om tactiek. Tactiek prachtig, tactiek dit, dat hebben we. Maar het gaat vaak om hele andere dingen die volle belangrijker binnen. Ik doe nog een heel soort dingen die ik leuk vond als speler, zeg maar. En dat is in het amateurvoetbal is dat hartstikke belangrijk. Als je naar de opkomst die ik altijd heb, dan staat dat ook een oog, zeg maar. Dus dat is wel, dat is wel heel belangrijk, ja. Het is mooi bij Uderoos lekker pingelje. Ja, zeker. Dat is wel heel belangrijk. Alleen op een gegeven moment moet er wel wat resultaat komen natuurlijk. Want daar zit iedereen naar. Alleen dat is mijn jonge jongens, is dat heel wisselvallig. Maar daar ben ik wel van overtuigd dat dat nog wel komen gaat. Is Greg Cambuur, hè, jongen? Ja, ik zorg een soort door hier komt. Ja. Mooi, jongen. Dankjewel, Oebele. En een heel soort succes bij Uderoos. Ja, dank u wel. Ja, geen dank. Hoi, Oebele. Hoi. Mooie man, hè, eigenlijk. Ja, de Maradona, hè? Echt net normaal. Van de Waarden. Maar zomaar naar die beelden die daarbij zitten. Uniek. Ja. Uniek. Ja, dat stond ik direct naar de Sjen. Op trein nek. Ja. Ongelooflijk. Wie in die jaren dat ik bij Omroep Friesland kwam, dan mocht je wel eens op zaterdagmiddag naar Hakemasse Boys. En dan kom je correct in het vak. En in die tijd spelen Oebele Skokken daar. Ja. En dan zit je dan uit de Sjen en dan denk je eerst, wat is hij goed? Maar dan denk je echt dat gewoon is op dat niveau. Oh, hij is net gewoon. Maar later kom je erachter, dat is het net. Hij kon echt iets wat maar een heel paar spelers kennen. Hij in het amateurvoetbal weer hij buiten categorie. Oh, absoluut. Normaal. Ja. Maar dat hier jongens als Oebele, maar ik Sander, had hij nou in Amsterdam geboren was, dan weer gewoon top van Nederland was. Ja. Wij zijn te bescheiden daarin. En zomaar, het is bijna net een Fries die zo goed wie als die jongens die dat er helle had. Nee. Ja. Het hier in Amsterdam is wezen. Ja. Maar dat is misschien ook wel een beetje verdij. Want ook zit toch altijd wat bij wat relatief lietsere clubs. De Graafschap, Cambuur. Klopt. En als dan was het al je woenhest. Ja. Dan is al die Rinus Mieriges awards die bedrijfsvolgers stenen. Maar zoals respect. Dat kan me het voor. Het geeft mij meer om. Het klopt wat zei hè. Maar het geeft mij meer om het respect wat jongens als Arne, Sipke, Sandor. Maar ik in het Nederlandse voetbal, wat trainers en dan haast ook Rutte jongens van me, en wat ik dan berichtjes van krijg, dat vind ik veel leuker dan bij een grote club trainer wijzen. Dat weet ik dat zin net meer gebeuren.
Nou, weet je net. Nou, bij 60 hier. Het kan, maar hoe lang was nog trainer Blil? Is dat echt wel wat relateerd aan Cambuur? Zoals zij hoe 3 jaar spelen weer de divisie. Dat is eigenlijk nog wel, merk ik. Ik wil eigenlijk nog wel 3 jaar trainer wezen, waar dan ik. Hè? Het Cambuur is Cambuur. We gaan je nog iets inzet, dat wordt prachtig. Maar ja, dat net zo is, dan nog ergens zoals. Dan geef ik ergens zoals. En of ik in het boetland. Ja, daar heb ik heel een mooi ding koek. Maar dat weet toen word ik ziek. Japan hier, hè? Ja, dat is echt net normaal west. Maar en is er wat een sushi, man? Ja, mijn dochter geeft mij dan. Die ben gek op sushi. Ze had vannacht trouwens de hoornbrutsen. Oh. Dus ik kreeg vanmorgen even een berichtje van Petit. Vannacht? Ja, van just John letten. Jouw tot ziet om 1 uur nog weer EHBO. Maar ja, klaar. Ja. Ik ben liedje. Zo maar vriend, zoals even judo vormpjes of karate vormpjes. Oh, dat is goed. Brek zijn vinger, ja. Even naar hoeren. Ja. Ja. Weet je zeker dat judo weer? Ja. Ja, hoor zeker een beetje neer. Nee, dat jonkje past goed op. Oké, gelukkig. Hey jongens, we moeten dan nog even naar het bekeravontuur. Want toen heeft hij keurig gehouden onder de theorie van Sander van der Heijden. Zwaar je ervoor dat je zo gauw als mogelijk uitskekelen worden. Want beker winnen doe je toch net. En dan kun je lekker concentreren op de competitie. Ja, maar Sander heeft ook gelijk. Maar daar hebben we net in. Hè. Eigenlijk hebben we 1 wissler wie de keeper. Want hoe heet het? Thomas Paul wie blesseerd. Ilias Alha wie blesseerd. Narti wie blesseerd. Pauwels hier vocht in de knibbel. En Tijdik Messere hier een liesblessure. Dus er zijn 4 man die ik eruit zetten moet. Dan ga ik die horen jongens inzetten. Voor de rest heb ik net niks. En niet alleen de keeper. En ik vind dat een keeper mat keeper. Hij deed wel goed trouwens. Die jongen kan heel goed keeper. Maar dat is ik. Als er wat met de eerste keeper gebeurt. Maar een keeper die spelen had. Als ze me dan ingooien en die had er nooit verdiend. Ja, dat is kilo. Dus ik heb een prachtig mooie kans om die jongen spelen te laten. En die verzinnen het ook. Want ik ga nu 3 keepers. Ze weten alle 3 een rol. En ze bent zo allemachtig gemotiveerd om als je te trainen. Ja, dat krijgt oors net voor. Want dan haast die doet alles. Die hoort 2 hingen er weer bij. Of je totaal keepers hebben. Hoe just dan naar Brett Minema? Want dat is toch een talentvolle keeper. Hij is jong, maar hij blijft maar jong en hij blijft maar talentvol. En hij komt nooit de keeper aan. Maar die jongen net gewoon ergens in het te keepen? Ja, dat is misschien voor hier dat wel belangrijk. Ik denk dat we nou de rust horen moeten. Maar dat hij maar het is moeilijk hè, om als tweede keeper van Cambuur ergens te keepen. Hè. Ja. Maar echt... Hij heeft zijn contract verlengd. Hè? Ja, maar hij is ook een soort aanvoerder voor mij in die spelersraad. Hè. Hij had een volle grotere invloed dan alleen maar tweede keeper wezen. Het is een jongen die alles bijhoudt. Dat klinkt misschien nog, maar het is heel belangrijk. In viertjes, in keer daar wat regelen. Ja. In geen gauw in de club aanpakken. Ja. En jongens, dat je meteen weet, hè. Hij kan keertje. En hij kan keertje. Ja? Nou. Ja. Maar is het dan het doel eigenlijk in de winter om die ploeg zo volle mogelijk bij elkaar te houden? En werd het eventueel, de Matsawi zou dus een nieuwe spits bij komen. Misschien op een rechterflank nog wat. Maar zo volle mogelijk die ploeg intact houden. Ja, ik denk dat ze nog net rommel in mast. Want als je daar voor de Erik die dan denkst in de winterstop. Ja, we verlenden de laatste 2. En dan denk je, daar moest ik wat bij. Maar dan krijg je vaak net spelers die spelen. Dus je krijgt jongens die ergens net voetballen. Die mag toch optrainen? Ja, dan best maart. Ja, maar voor hetzelfde is er nog voor spelers voort natuurlijk. Ja, dat kan. En dat mag ik hoor. Dat mag ik hoor, jongens. Als er interesse komt, dan steken we daar voor. Maar voor die keeper is wel interesse. Voor Bretje? Ja, nee, net voor Brett, maar voor de eerste keeper. Ja, die wil wel meer interesse in spelen. Maar we moeten die jongens beeld kunnen horen. De meest serieuze interesse had de West in Mercera. Ja. Kijk, voordat hij zijn contract verlengde, had er nog een bod op West bij de club. Maar hij had ik zelf zijn van, ik wil mijn contract verlengen en ik wil bij Cambuur blijven. Maar ja, goed, er zijn natuurlijk inderdaad meer. Mercera, Marek Jansen, Pauwels. Ja, dat zijn wel spelers die in de picture staan. Ja, de jongens die... daarom had ik beeld kunnen blijven. Daarom hadden we even 4 cent dan nou... Ja, gelukkig staan we nou eens zeiden, maar even 4 cent dan die start die we hadden. Er zit echt potentie in Cambuur en in de toekomst. En daar komen ik nog wat nieuwe spelers bij. Maar wat de jeugdopleiding is echt heel interessant. Wij nou deze jongens, Narti, Mercera, wij komen. Er komen nog een aantal jongens aan. Schaapman. Stijn Potman nog alles even. Stijn Potman, dat een renner is, maar daar had ik het jonkje van Bekati. De zoon van Said Bekati. Ja, Said, ik 25 jaar geleden. Als het hetzelfde... Liekje spreekt op elkaar, hè? Ja. Maar ik een bek. Zei ik al Jody Bernal, hè? Liekje spreken op. Ja, ik een bekje. Maar dat is een heel groot talent. En Jelte Priem, van de week 18 hier. Dat zijn nooit een van zijn groot talent. Maar het is het wel. Maar het is een centrale verdediger. Mijn organisatorische capaciteit niet goed verdedigen kan. Maar meestal zul je naar aanvallers die creatief binnen. Maar dit is een talent. Ja. Dus we zijn op alle vlakken mooi bezig. Was Mal Leurderijk nog bij, hè?
Ik zou Moulin er wel bij, maar daar is geen geld voor. Moulin is echt speciaal, geniaal. Maar we hebben wel protte middenvelders. Dus de directie zei je met Henk, dat kan je wel willen. Maar we hebben zoveel middenvelders. Ja, dan moet ik zeggen, jullie hebben groot gelijk. En sterker nog, want hij is ook net beter als Diemers, heb ik net jet. Diemers is mijn aanvoerder, jongen. Jongen, denk nou nooit dat ik Diemers... nee, dat is Diemers echt... Hij heeft toch ook alle weken gewoon de beste, toch? Even soms is iedereen wat vermoeid, hè. Maar hij is een beste kerel, jongen. Naast het voetbal... Ja. Naast het voetbal is hij bezig om die club Bielkwant te horen, die ploeg Bielkwant te horen. Dat weer de types natuurlijk die het vorig seizoen mist. De Diemers, Marek Kieftenbelt, Michael de Leeuw. En die Kieft en de Leeuw, ze moet echt op het tjen erin nou. Maar dat komt ook omdat we vooruitgang meidje dankzij hun. Ja. Ze zijn eigenlijk het slachtoffer van hun eigen inbreng. Want zij zijn met die jonge jongens bezig. Werd trouwens zelf wat naar de achtergrond. Maar Nicky Soeren begint ik te komen. Ja, die werd beter. En Tony Rolke, let op. Die mat nog... Ik kreeg van de week een berichtje van Evert Bleum. Je is altijd topscout West van Twente, al je clubs, Utrecht. Zie je ook bij Club Brugge. Hij zei, Henk, die Tony Rolke, daar moet je mee aan de slag. Die heeft iets, dat zie je niet veel in het voetbal. Maar alles in tempo, toch? Hij is net echt snel. Maar dat zei hij, mast mij aan de gang. Okay. Wat had hij dan wat oren net had? Ja, iets geniaals. Iets... En afwerken, hè. Maar zie hoe die jongen shit. Ja, maar dat doelpunt wat hij maakte bij Vitesse weer. Of RKC? Ja. Die rost hij er echt werkelijk fantastisch in. Maar wat is dan zie je aan een lijnhellen worden? Ja. Maar wat is dan die positie, jongens? Ja. Waar moet hij spelen? Want hij is op een vleugel. Is het denk ik een vleugel? Hij kan back spelen. Hij kan controleren op middenveld, maar dat wordt er net. Hij kan op het senior spelen. Hij kan wel in de spits spelen, denk ik. Weet ik net. Maar hij kan op meerdere. Maar ik denk dat hij straks op het senior kan blue steen. Als hij een bal voor zijn poort krijgt, gaat erin. Alleen hij moet ik omschakelen. Ja. Wij zijn net zo goed dat wij meestal rennen leren kennen. Nee, daar ben ik mij mee bezig. Die omschakeling, dat zul ik hem inbrengen. Ja, precies. Die Duitsers dat hoor wel aardig kennen. Dat zeg ik, Sam. Du bent net een echte Duitser. En maar tel je zegeningen, want Kaskili komt eraan weer bij. Schaapman. En de punten van Cambuur. Tel je zegeningen. En de punten van Cambuur. Had ik van Aten de Jong een tegeltje kringen. Oh ja? Stip buurs in de wc. Tel je zegeningen en de punten van Cambuur. Maar goed, ik wil toch nog goed één ding hebben. En dat is dan die spits. Die er dan hopelijk toch wel bij komt. Want een jongen als bijvoorbeeld een Daniel Karlsbak. Die zit net te verpieteren bij Heerenveen. Heerenveen zou hem eventueel in de etalage zetten kunnen. Maar is die goed genoeg? Zou dat een optie wezen kunnen van Cambuur? Fysiek sterk. Ja. Het is wel een kapstok. Ja, is een kapstok die een goals maken. Maar dat is wel mooi, dat is het vrede. Want je tegenstander zet dus vers. Maar we zijn spitske. Dus normaal zijn ze vallende bal. Mooi lang op kop, trokkoppen. Ja. Dan haast weer een wapen erbij. Dus dan kan je het opbouwen. Maar kan je een lange bal spelen. En nu ben je heel snel vaak weer kwijt. Het wordt steeds beter. Ja, maar dat is een pakste jongen van Heerenveen. Ik vind dat Leidbuurs net goed. Die begeert altijd op mijn achterstand. En die had nog wel een achterstand bij Heerenveen. Oké, maar een orenspits dan. Die jongen van Volendam, van die jongen nou niet... Zeefuik. Ja, dat is een goede spits. Dat is een goede spits. Die is net Helbertink. Die komt naar buurs. Nee? Buitink komt naar buurs, die won net. En dat Shuri? Die won net dus. Nee? Dan mag de Eredivisie spelen. Dan komen zulke jongens wel. Dan is de kans groot dat zulke jongens wel komen. Ja. Maar zie je dan... Heugels jongen aanzetten, die winnen van u. Ja. Maar die goed spelen. Maar je hebt een mooi stadion. Maar wij hebben gewoon een stadion. En dat is ik. Dus kracht dat we steeds kennen. Wij spelen altijd voor. Trek je tot 15.000 meestal. Ja, en bij jong AZ doe je dat natuurlijk net. Nee, en onder een goede druk. Want bij Cambuur is altijd druk. Voor een trainer, maar ik voor spelers. Ja. Dus die jongens willen, als ze er doorheen komen, ben ze volle beter. Alleen dan moeten we eigenlijk in je stap geheugen. Want dan was ik interessant voor Liverpool. Hebben we contact. Orenclubs in Nederland, Ajax, Feyenoord, waar dan ik. En dan krijg je jongens, omdat ze de Eredivisie spelers. Ja. Had we nou een spits uit Boetelaan? Ja, ik weet niet. Ik ging zo dadelijk in het stadion. Daar is Lars en Hart. En dan gaan we lekker zitten. Ja. En mijn vaststel is wel om een fitte spits te halen. Du hast er wel verstaan. Iemand bij Agilles spacen. Ja, dan mag ik er Roelof in de spits zetten. Nee. Dat is nee. Bovendien, hij gelukkig is gewoon net afred. Dus dat valt een beetje mooi. Dat wie helemaal niet, hè? Dat hier helemaal niet west. Maar ik vind trouwens, ik vind het wel jammer dat je supporters ben blij dat Heerenveen verliezen, weet ik wel. Maar ik vind het jammer voor die trainer. Van Persie? Ja, ik vind Van Persie, het zijn net een aan de slot worden, maar misschien ik wel. Die ben wel unieke jongens. Ja.
En als daar hele goede mensen omheen zitten en die krijgt even de tijd, want ze heeft net een wereldteam, hè. De speelt net samen bij de eerste acht met dit Heerenveen. Nee, zeker niet. Maar die jongen en ik kan zeggen aanval, hij is uniek. Arne speelde ik uniek voetbal. Bij Cambuur, bij AZ. Het ben jongens met speciale gedachten. En dan komt ik door die 10-positie waar ze altijd spelen. Zij moesten geniaal wezen. En ik denk dat hij terugroeit. Hij doet een goede slag met die begeleider omheen, Nico Romein. Keurige man, die echt weet hoe het werkt. Jou nog even de tijd, jou om 2 jaar. Ja, maar dat is vaak het probleem. En dat zie je ook wel bij Maduro. Die werd er dan weer uit, hè? Een paar dagen van de crisis. Maar Maduro, dat is eventjes... Ik vind Maduro een prachtige man. Maar dat is wel eventjes trainerwijs, hè? Hij weerst analist op ESPN. En dan kan je alles vertellen over Maat. Maar dan maar zelf. Ja, dan wordt het even een ander verhaal, hoor. Want dan komt er een orendruk en dan mag zelf het voetbal regelen. En dan verliest vaak. Ja, en dan wordt het minder. Terwijl die jongen die gunde ik alles. Want het is een heel prettig mens. Maar dat is eventjes het makkelijke van... Ja. Presentator wezen of analist wezen. Ja. Of nice zelf. Dat is een mooi voorbeeldje van. Het is natuurlijk wel opmerkelijk dat zo'n club de uitspreekt. Jongen, Kleer, we hebben je ervoor zet. We zullen je aan alle kanten helpen. En dat idee, dat houdt dan maar weer 14 dagen staan. En dan wil je nog een 2 keer verlengen en dan vliegen we er toch uit. Ja, maar er komen de stromingen in de club. Stromingen. En dan is kansloos. Ja. Ik weet trouwens dat... Marinus Dijkhuizen is trouwens benaderen bij Almere City. Die wie bij Cambuur. Ja, maar wanneer wie die bij Cambuur? Vreed. Ja, oké. Hij jongens ervoor weer in de oude stoep trouwens. Ik weet er alles van, jongens. En daarmee, dat is een zeer betrouwbare bron dat hij benaderd is. Wie is toen direct weg? Toen wist ik slecht, dat je vertelt. Ik viel in mijn saoord in de oude stoep. Weet je wat er gebeurde? Nou, ik weet eigenlijk net dat ik het vertellen maar ik zie daar gewoon, en dat wie de laatste halte is maar. Nou, dan wist ongeveer wat voor staat dat ik hier. En er wie een onbekend persoon en die sloeg bij mij de bril van de holle. Dus ik moest met al je jonge meisjes op knibbels en handen op ziek naar mijn bril. Nou, dat is lastig, geen zonnebril. Vreselijk. Joop van Dalen in de auto. Ik leef voor het Cambuurstadion. Ik kwam naar binnen, maar die stwarm, 2 weken in. Ja. En ik door het doorheen wijd met die bril van de kop. Je lijkt op een dik. Maar ja, ik zei niks. Ziekje op een knibbels op een dik. Ja, best even net gelukkig. Nee, maar dat is een voen. Ik ga hem bij haar. Maar Marinus Dijkhuizen werd een nieuwe trainer van Almere City. Nee, want hij het nee zijn. Hij het nee zijn. Hij gaat net naar Almere City. Hij zou ik naar Den Bosch, maar dat is ik. Die ik net terug. Ik snap Marinus wel daarin, want het outbreuk-risico als Nonia is hoog. Almere is heel erg. Ik denk net dat er een heel soort orenclubs op hem in de KKD misschien wel, maar in de Eredivisie komen ze net eerst bij Dijkhuizen nu. Nee. Dat weet ik niet, maar ik vind dit wel een hele goede beslissing van Marinus, ja? Ja, hè? Ja, tuurlijk. Ja. Je moet wel toewijzen in je keuze. Ja. Goed jongens, het oeren zit erop. De vorige keer kregen we klachten, we wien te kwad. Ja. Vlienwieken. Ja. Maar nu zitten we gewoon op een oeren. En we gaan er altijd uit met de overdenkingen, Henk. Ja. Dus je maakt een keuze maken en we komen er net op waarom. Ja, doen al je keuzes. Het hele leven is hier de keuze. Mark Diemers. De eerste is voor Andor. Lars Lamboy of Johan Hansma? Lars Lamboy. Ja, Lars Lamboy. Goed, Geert, Roelof on tafel of liever Roelof op Texel? Ik heb wel even op Texel blijven, ja? Ja, lekker op Texel blijven. Zonder hem. Ja. En dan de laatste is voor Henk. Als het een domme vraag is, antwoord ik net. Nu laat ik het zo weg. Een sleepcursus of toch liever een nijspits? Oh, nijspits. Een nijspits? Goed zo. Dan maar geen cursus. Hoe is het bij de meter met de stress? Zullen we aan even zien, hè? Ja? Het is dan leuk, man, om zulke dingen te doen. Ja. Ik heb een beetje reclamemaatje voor het bedrijf. Nou, is dat prachtig. Maar die helpen bij Cambuur. Maar het de naam nog net neemt van het bedrijf. NeuroRC. Alsjeblieft. Nou, bij deze dag hier, Henk, en dan wordt nog leren. Ik vind het mooi, man. Ik leer altijd. Ik leer van Jim. Ik luister naar Jim. Maar ik probeer altijd te leren. Maar dit soort dingen. Ja, ik vind eigenlijk nog veel te mooi. Hoe jong best je, Geert? 60 of 50? Zo de wollen. Maar doe vind ik nog steeds mooi, of wie zeg ik net? In mijn kop ben ik dat wel. Mentaal ben ik het, lichamelijk ben ik het. Maar de leeftijd wijzer zegt iets anders. Ja. Dat heik ik. We lopen voor beide. Want we beide wel oorzetten. Precies. Zo is het. We zijn er nog, Henk. Zo is het. Maar ja, het allerergste is dat je bril vallen liet in een volle kroeg met alle jonge mensen. Ja. Om alles weer een beetje te relativeren. Jongens, Nijwieken... een popiopie, want ik ga net naar de kroeg, hè? Nee. Want ik kom vreet ik mij. Ik denk, wel Verlijn, ik kom er net. Maar hoor ik net. Nee, maar dus wie is goed op elkaar? Ja. Of ik net? Nee. Jongens, Nijwieken ben we de werk. Dan met de grote oliebollenshow. Oei. En dan 6 januari gaan we weer terug. Als het goed is... Michael de Leeuw, als het goed is. Maar 6 januari?
6 januari. Oei. Maar die had al 2 keer roos zijn. Kist er wel verzwijgen dat hij 6 januari dan een beetje op tijd is in de studio? Nou, ik zou het Jeremy Vermeulen doen. Oh ja, dat het verbod voorbij is in elk geval. Jongens, Henk, maak je dank. Zeggen nogmaals, heren, het Tierentank. En na weekend, dan ben we er dus weer. Met de Oliebollen Show. Iedereen heeft een mooie kriesdagen. Noffelijke kriesdagen. Noffelijke kriest bij deze van de heren van de Sportcast. Op na weekend. Dag.